Hey, het is ik. Ik ga vandaag een video maken over diabetes. Het is november en november is de maand waar we ietsje meer stilstaan bij diabetes. En voornamelijk op 14 november, Werelddiabetesdag. Dat is al gepasseerd, maar ik ben die dag naar M&M geweest en heb daar een hele vertelling gedaan. Ervoor gezorgd dat de clichés de wereld uit zijn. En ik wou dat toch wel een keer gaan testen de dag nadien, als die clichés effectief al de wereld uit waren. Ik heb het ook gehad over heel veel stereotype clichés dat wij naar ons kop krijgen. Bijvoorbeeld van, als ik zeg aan mensen dat ik diabetes heb, zeggen zij bijvoorbeeld tegen mij van, diabetes, maar zegt hij toch niet zo dik? Ik had er ook over getweet. Ik had iets gezegd van, ja, het is Werelddiabetesdag, bid voor ons als de suikerhoest en bla bla bla. Eén zuurpruim heeft daarop gereageerd met, bidden gaat niet helpen, een beetje minder vreten. Bitch. Het is type 1. Type 1 komt niet door te eten. Je kunt daar niet aan doen. Letterlijk iedereen kan dat krijgen. Dat heeft geen oorzaak. En hoeveel dat je ook eet, of hoe weinig dat je ook eet, het het voor de rest van je leven. Dus binnen gaat wel helpen. En binnen gaat ook helpen voor u. Dus hou je bek, onbeschoft mens. Ik dacht, zou iedereen nu zo denken? Zou iedereen zo'n stereotypen over diabetes in hun hoofd hebben? Zou iedereen zo slecht denken over ons? Zou iedereen denken dat dat onze eigen schuld is, omdat we te veel eten of zo? Dus ging ik op straat een paar mensen vragen gaan stellen. Ik ga jullie nu al vertellen dat ik met de bedoeling zat voor echt heel veel mensen te interviewen en vragen te stellen. Maar na een paar mensen was voor mij al zeer duidelijk. En ik kan jullie vertellen dat ik voor één keer aangenaam verrast ben door de antwoorden. Ik had een hoopje vragen dat ik aan de mensen ging stellen. Het was de dag voordien net Werelddiabetesdag geweest. En ik vroeg mij af, kenden mensen diabetes? Hebben ze over Werelddiabetesdag gehoord? Hebben ze het zien verschijnen op de sociale media? Of gehoord van een vriendin? Dus dat was al een goede ijsbreker voor mij. Het was gisteren Werelddiabetesdag. Ja. Wist je dat of niet? Nee, nog nooit van gehoord eigenlijk. Gisteren was het Werelddiabetesdag. Ik weet niet of je dat wist of niet. Ja, ik wist dat. Ja? Ja. Ik heb er niks van gehoord. Nee? Ik ook niet. Hoe wist je dat? Ik ken iemand die diabetes heeft en ik weet ook dat het op VRT Nieuws op hun site stond. Gisteren was het Werelddiabetesdag. Ik weet niet of jullie daar iets van wisten of van gehoord hebben. Nee, nergens Dat is niet gezien? passeren op Facebook. Het is zien passeren op Facebook. Oké, dat is al een goede stap. Het was gisteren Werelddiabetesdag. Ik weet niet of ze dat weten of niet. Nee? Gisteren was Werelddiabetesdag. Ik weet niet of jullie dat weten. Nee. Nee? Ik wist het niet. Nergens ook niet zien passeren op de media. Iets in de krant gestaan van zo, nee, wat meer kinderen hebben diabetes. Ja, Dat wel, maar ik wist dat dat voor Werelddiabetesdag was. Wist je dat gisteren Werelddiabetesdag was? Nee. Gisteren was Werelddiabetesdag. Wisten jullie dat? Ja. Ja? Nee? Zien passeren op de media? Of? Ja, ik heb ook een paar vrienden. Ah, oké. Ja. Natuurlijk, diabetes, zoals je ziet, de een weet er iets meer over dan de ander. De ander weet er niks over. En iemand kan het misschien ook heel mooi uitleggen. Ooit al van diabetes gehoord? Ja, suikerziekte. Suikerziekte. En wat houdt het allemaal in volgens u? Mensen waarvan hun suiker eigenlijk niet stabiel staan en zo. Ja. Iets niet met suiker of zo, suikerziekte. Ja. Mensen die suikertekort hebben, die zo'n insulinespuit moeten krijgen. Ik weet wel dat ze daar zo'n spuitjes voor kregen, maar dat ze nu zo scannen met Ja. zo'n plakker. Okay. En je weet echt niks over diabetes? Nee. Suikerziekte, zegt dat jullie iets? Ja. Ja, wel, dat is hetzelfde. Dat is een soort ziekte waar je dan spuiten voor moet nemen van insuline en zo. Zouden ze allemaal iemand kennen die diabetes heeft? Mijn neef heeft diabetes. Uw neef. Dus je kent ook iemand die diabetes heeft? Ja. Ik heb iemand wat in mijn klas, maar voor de rest... Hebt iemand wat in uw klas? Oké, Ja, dus dat je is kent lang iemand met eentje bij ons diabetes? voetbal ook iets, ja. Ja. Je moest altijd voor de wedstrijd en zo controleren als er suiker was en anders een beetje bij hier. Ja, ik heb wel eens. Ja? Kent u zelf iemand die diabetes heeft? Ja? Ja. Niet direct. Nee, niet direct. Maar uw oma. Ja. En meisjes van school. Ah ja, oké, ça va. Ja, ik heb ook een paar vrienden. Ah, oké. En kent u iemand die diabetes heeft? Nee. Oké, omdat ze iemand kennen, daardoor kon ze misschien al ietsje beter antwoorden op de volgende vraag. Maar dat is een vraag waarmee dat ik heel bang was om die te stellen aan mensen. Die vraag is namelijk, hoe ziet een diabetes volgens u uit? Kun je aan het uiterlijk zien als iemand diabetes heeft? En ik heb mijn hart vastgehouden. Ik dacht gewoon dat ze ging zeggen dat zijn dikke mensen. Ik ga eerlijk zijn, ik ga heel eerlijk zijn. Ik heb al heel veel zo'n ding mogen horen over diabetes en dik zijn. Dus ik dacht gewoon dat iedereen zo dacht. Dus heb ik die vraag ook gesteld aan die mensen. Denk je dat je een diabetes kunt herkennen op straat? Hoe ziet een diabetes volgens u uit? Nee, ik heb wel gehoord dat die zo sommige diabetes een plakkerknop in hun arm hebben of zoiets. Dat ze met chip over kunnen gaan, maar Oké, en... niet dat je zegt van dat is een diabetes. Ja, niet verschillend aan iemand anders. Ik denk dat dat gewoon, dat je niet kan zien. Ik denk niet dat dat zomaar kan herkennen. Nee? Want die mensen dat ik ken, daar is niks aan te zien. Nee. Dat kun je zien. Je kunt dat niet zien? Nee. Oké, super. Alleen misschien met die plakker, ja. Ja. Ik ben al blij dat je dat antwoordt. Ja, ik heb het zelf namelijk. Ja? Ja. Denk je een diabetes dat je dat kunt herkennen op straat? Nee.
Nee. niet. Ze hebben niet iets bepaald aan hun uiterlijk waardoor je het kunt zien. Nee. Die hebben niet iets bepaald aan hun uiterlijk of zo? Nee. Oké, dank u wel voor de antwoord. Ik heb het zelf. Ja, en zoals je ziet, het antwoord is wel heel positief. Ik had eerlijk gezegd niet verwacht. Dus na een tijdje had ik zoiets van, oké, de mensen denken toch niet zo over ons. Ze denken toch dat je het niet kunt zien, behalve aan je sensor, zoals dat iemand zei. Daaraan kun je het natuurlijk wel zien, in de zomer. Dus dat is wel een grote troost. Ik ben al heel blij met dat antwoord en ik hoop dat ik heel veel diabeten die die stereotypen kotsbeu zijn, ook een beetje blijer heb kunnen maken. Als ik dan verder ging met de vragen zoals, denk je dat je zelf diabetes kunt krijgen? Dan had ik toch wel iets meer verschillende antwoorden. Denk je dat je zelf diabetes kunt krijgen? Ik weet niet, er zijn waarschijnlijk wel veel mensen die dat hebben en zo. Dus. En denk je dat dat komt door een oorzaak? Ik weet dat niet, ja. Dus wat dat kinders, foute voeding of zo. Oké. Slechte levensstijl. Ja. En wel, er zijn twee soorten diabetes. En door de ene kun je inderdaad door slechte voeding en slechte levensstijl dat krijgen. Maar type 1, wat ik heb, kun je eigenlijk zonder oorzaak, iedereen kan dat krijgen. Dat kan tot aan je 40 jaar gebeuren. Ja. Dat is niet alleen aangeboren? Nee, niet alleen aangeboren. Type 2 kan ook erfelijk zijn, maar 1 is echt, dat kan bij iedereen, like de windpokken. Dus dat kan zijn dat ik morgen diabetes heb? Dat kan, ja. Maar dus, ja. Ga ik niet goed slapen vannacht? Nee, maar moet er niet mee in zitten. Nee, dat, allee. Denk je dat je het zelf kunt krijgen? Ja. Ja. Denk het wel. Denk het ook, ja. Iedereen va. kan dat krijgen toch? Ja, dat is waar. Ja. Type 1 kan letterlijk iedereen krijgen zonder oorzaak. Ja, mijn mama zei altijd, als je te veel chocolade eet of te veel speculoos eet, kun je dat wel een keer krijgen. Maar... En denk Ja, jij? de kans is er Ja? dat ik hem krijg. De kans is er sowieso, ook al eet je hij altijd heel gezond, altijd fruit, groentjes, het twee soorten. En hoe weet je eigenlijk dat je diabetes misschien hebt? Wel heel belangrijk voor de mensen die ook met die vragen zitten. Bij mij waren de symptomen en bij de meesten is dat wel zo dat je heel veel dorst hebt. Dus ik dronk 3 tot 4 zo'n flessen van liter en half water per dag. Ik moest om de 5 minuten naar het wc gaan. Dus dat is echt niet te doen gewoon. Je hebt geen eetlust meer. Ik zat in het 4e leerjaar, ik woog amper 20 kilo. Ik had maar een half pistoletje per dag. Dat was echt, je vermagert dan ook enorm. Je wordt gewoon slap omdat je niet eet. Komt het dan door te veel suiker? Allee, dat is Nee, zo ja, dat denken veel mensen dus. Je hebt dus twee soorten diabetes. En de ene soort kan eigenlijk komen door te veel suiker te eten, of overgewicht, of slechte levensstijl, of erfelijkheid. En type 1, wat ik heb, kan letterlijk iedereen krijgen. Ja, dat wil ik ook nog vragen. Of ik ging vragen of je dacht dat je het nog ging kunnen krijgen of niet. Nee, wel ja. Je ging normaal nee zeggen. Ik denk niet dat ik het zou krijgen. Oké, ja, maar je kunt het dus wel krijgen. Iedereen kan dat krijgen en dat is tot aan de 40 jaar in feite. 40 jaar. Ja. En dat is zonder oorzaak, dat is like de windpokken. Ik had ook nooit verwacht. Ineens lag ik daar in het ziekenhuis. Wauw, is Ja. het dan besmettelijk? Nee. Nee, niet besmettelijk, niet bang zijn. Denk je dat je het zelf nog kunt krijgen of niet? Ja. Ja? Wel ja. Normaal gezien wel, Ja. oké. Zo een van de twee types dat je echt zo, maar er gewoon alles iets meer voor suiker zit. En je kunt ook zo gezond leven als dat je wil. Ik denk dat het één kans genetisch dat je wel kunt krijgen. Je kunt dat ook nog eens krijgen, toch? Hè? Ja. Aan de mensen die zelf kijken en zich afvragen van, oei, zou ik nu zelf diabetes kunnen krijgen? Iedereen kan het krijgen, letterlijk iedereen. Al is het je eigen fout of niet. Als je je zorgen maakt, ook al is het niet zo extreem, maak je zorgen, ga naar de dokter, je kunt er niks mee misdoen. Hoe vroeger dat ze het weten dat je diabetes hebt, hoe beter. Van bij mij is het een beetje te laat weten en ik heb daar al levenslang door gesukkeld. Dus ook al twijfel je maar, ga gewoon naar de dokter. Dan vroeg ik tenslotte ook nog hoeveel mensen in België dan er diabetes hadden. Of zij daar een getal konden op plakken. Hoeveel mensen zijn er trouwens met diabetes volgens Dat u? zou ik echt niet weten. In België zijn er 1 op de 20. 1 op 20. Waarvan dat vastgesteld is. Maar als je eigenlijk kijkt, zijn heel veel mensen die het al hebben, maar het nog niet weten. Ja. En dan zijn er toch wel 1 op de 10. Ja. 3%? Redelijk veel wel, denk Ja, ik. dat is veel, hè? Ik zou zeggen Ja. 10%. Nee, misschien nog wel 10%. veel. Het zal wat minder zijn. Pak 200.000 mensen. Ik weet het niet. Ja. 500.000 mensen ongeveer, 500. waarvan dat vastgesteld is. Er zijn heel veel mensen die het ook hebben en die het eigenlijk nog niet weten. En dat zijn er dan nog een keer 500.000 bij. Ja. Dus eigenlijk 1 op de 20. En als je dan kijkt naar iedereen die het heeft, maar nog niet is vastgesteld, zijn er 1 op de 10. Ja, amai. Ja. Dat is enorm veel. Ja. Dus dat zijn er wel veel. Ja. Heel veel. 17%. 17%. En wat denkt u? 15. 1 op 10 of zo. 1 op 10, oké. Dat is wel veel, maar... Nee, je zit er eigenlijk klop op. Ja. 1 op 100 gewoon. 1 op 100. Ik denk 1 op de 20. 1 op de 20. Ja. Oké. Ik dacht 1 op de 10. Oké, je zit alle twee dus. Eigenlijk 1 op de 20. 500.000 mensen. Waarvan dat bekend is. Maar er zijn nog zoveel mensen, letterlijk dubbele, nog een keer 500.000 mensen, 1 op de 10 in totaal dan, die het ook hebben, maar die het nog niet weten.
Ik zou gewoon iedereen in het algemeen aanraden. Laat u om de 2 jaar of zo een keer testen. Probeer het gewoon. Het is beter dan het weten. En dus met deze video wou ik een beetje meer aandacht geven aan diabetes. En veel dingen dat mensen er eigenlijk niet over wisten. Ik kan jullie nu al vertellen dat er nog duizenden dingen zijn die jullie er niet over weten. Ik heb daarom een heleboel video's gemaakt. Ik ga er nu al bij vertellen. Ik vertel in elke video over mijn persoonlijke ervaring. Ik veralgemeen niks. De slechte dingen dat ik vertel gebeuren alleen bij mij. Het zal wel bij nog mensen gebeuren, maar dat is niet bij iedereen zo. Dat wil ik heel duidelijk maken. Dus die video's kun je zeker bekijken als je iets meer over mijn diabeteservaring wil weten. En als je nog mijn vragen zit, mag je die zeker ook stellen. Het ergste dat ik heb meegemaakt onlangs. Ik was ergens frietjes aan het eten. En uw spuit mag je niet doen in het toilet. Dat is heel onhygiënisch. Je kunt bacteriën krijgen. Allee, je mag je een beetje afzonderen. Maar er is niks mis met dat in het openbaar te doen. En ik deed dat dus in die frituur. Het was een grote frituur. Het was op het terras. En ik draaide mij een beetje weg. Zodat ik iets had van, kijk, de mensen moeten er dan niet zo hard op kijken. Maar daar zat een mevrouw. En ze was al redelijk aan het kijken naar ons. Want ik denk persoonlijk dat ze racist was. Ze was heel nasty aan het kijken naar mijn stiefpa, mijn broer en zus. Dus ik moest daar al niet hebben. Dan deed ik dus mijn spuit. En ze had nog een jagersworst dat volledig was. Ze had er nog niks van gebeten. Ze had nog een potje tartaar. En ze had nog superveel frieten. Ze had die jagersworst in haar hand. Ze zat echt zo naar mij te kijken terwijl ik spuit deed. Echt zo. Maar echt, ik overdrijf niet. Ze was zo aan het kijken. Dus ik had iets van, oké, Bo, negeertje. Ze zit bijna klaar. Dat is als wel niks doen. Je zit er dan vanaf. Bon, ik was klaar met mijn spuit. Letterlijk, she dropped her jagersworst. Zei tegen haar familie, ja, mijn eetlust is gedaan. En toen zijn ze weggegaan. Like, dat is super onbeleefd. Ik stel mij dat gewoon voor. Uw kinderen. Stel dat uw kinderen diabetes hebben op een dag. En ze doen hun spuit voor uw neus. Ga je ook zo reageren? Nee. Dus denk 2 keer na als je iemand ziet in het echt die zijn spuit doet. 2 seconden kijken is niks mis mee. Maar wees alsjeblieft een beetje beleefd. Van we doen dat letterlijk voor ons leven te rennen. Als we dat niet doen, gaan wij doodvallen. Dus heb je liever dat er een lijk naast je neus ligt als je frieten aan het eten bent. Dacht ik niet. Dus ik hoop dat ik hier iets heb kunnen bijbrengen aan jullie vandaag. Ik hoop dat jullie het nooit krijgen. En als je het krijgt, word zeker lid van de Diabetesliga Jong en Diabetes. En stuur uw vraag naar mij. Ik wil u zeker helpen. Voilà, dat was het dan. De linkjes staan hieronder. Tot ik er weer zie. Met of zonder de cute mopshond. Oh, ik wou die mevrouw ook interviewen, maar ze had geen tijd. Maar ik mocht haar hond wel in de video steken. Hier heb je nog een keer George. Hallo. Oh my god. Oké, heb mijn dag gemaakt. Mevrouw, dank u wel. Dank u. Doei.